zal veel nanta meer bisa zijn. mescosco ami abisa Dios ko mi kasako mi yunan da bai se kajay. Want de mensen die zullen zeggen, net zoals ik heb Dios gezegd, ko lagami de God- drumi dushi tranquila de noche. God van mijn vrouw, de God die mij rustig s'avonds liet Dios slapen, ka defender mi den prison de God die mij daar in de gevangenis Nanta heeft bisa beschermd, bekere. So inimigo no keba bobai. want de vijand wil niet dat je weggaat. Ora ku e yunan di Dios ta sali for di Egipto. Toen de kinderen van God uit Egypte gingen, Nanta correndo tabai. wij zijn bezig weg te rennen, Farao ta bini sutras. kwam Farao hem achterna. Pero e Cristo con nos lesa di je. Maar de Christus die wij Ku over atras la gelezen, dami den situation nobo. die mij over heeft geplaatst in de nieuwe Eta situatie. miro su yuta correta bini se ka je. Hij ziet zijn zoon naar hem toe rennen. Farao ta miro su katibu ta correta bai. Farao die ziet zijn slaaf E wegrennen. mesmo gente. Diezelfde E persoon. sun ta mire como un katibu. De ene ziet hem als E slaaf. outro ta mirele como su De yu. ene ziet hem als zijn Anto zoon. turdos ta bringa be. En beide vechten voor hem. Pero sun tinha plenitude di turcos. Maar de ene heeft de volheid in alles. Anto dinge plenitude di turcos e non se bai corte. En in die volheid van alles zijn we naar het gerecht Nanga gegaan. exegi de januari, como stop, para setembro, com caso to batata in corte, $150,000 per luna. Ze hadden opgeëist van januari tot en met september dat ze $150.000 per maand moest 9 betalen. maanden lang, conte. Mijn advogado die Mijn advocaat had gezegd, Sidney, bono pagana, je kunt deze zaak niet winnen. entregar, vai de acordo com nang. Kom een overeenstemming, want je wint het niet. E dico ne perde uma oportunidade para Deus usá-lo. Ik zei, je hebt een gelegenheid misgelopen omdat God jou gebruikt. Você já me tem 4 anos convertir que mas como isso quer Cristo? Want ik was toen al 4 jaar bekeerd en ik begon Jezus te Ik heb geloven. ons aan saco, mas como isso quer Cristo? Ik wil dat je weet dat ik 4 jaar, Jezus begon te geloven na 4 jaar. Me dico ne, Ik zei- eu rebo bij waki com Deus ta hasi. En ik zei tegen hem, nou zul je zien wat mij God gaat doen. E di punta por Deus se acaso que te perdi. En hij zei tegen mij, vraag jouw God om te weten of deze een verloren zaak is of niet. Me dico ne me bota tende que com Deus Ik hasi. zei, je zult horen wat mij God Sono gedaan lubi heeft. dan Farao ta correndo me tras. Want vergeet niet, Farao die houdt mij achteraan. Anto Jesus te bezig do wak me te bini. En Jezus die ziet mij aankomen. Ante to wak si me te pone me pia dinge lamang. En hij ziet of ik mijn voet Pe plaats in lamang die di zee. Victoria po habri. Dat die zee van overwinning open gaat. Anto umbiama tende pastora alet bisa. En En één- lo qual ko tas kibi akideng. En 1 keer hoorde ik pastora Arlet zeggen, hetgeen hierin geschreven staat, Me que mire funcionar bira verdade de mi vida. ik wil het waar werkelijk zien worden in mijn leven. Ato ama corde palavra na ato mi di mi que mire lamang korai habri pa mi En tambe. ik dacht aan deze woorden en ik zei, ik wil die Rode Zee ook voor mij zien opengaan. De wel ami kumi abogado te bij korte. En ik zei, dan gaan mijn advocaat en ik naar het gerecht. Pastor Remy die kumi passa busque, mi kune ko tanto lisa bij. En toen zei pastor Remy, haal me op. En toen zijn we samen gegaan. No se llega corte, antota patating, We zijn naar het gerecht gegaan en er waren. outro partido, En de tegenpartij zat er os 6 juristas, met 6 juristen. pastor Remy die laga no sinta ki banda nang, Pastor Remy die zegt, laten we aan deze kant ela plaatsnemen. abre su laptop, Die deed zijn laptop open no se começa a ler a Bíblia. en we begonnen. No se começa a ler a Bíblia. En we begonnen de Bijbel te lezen. No se começa a ler a palavra de Deus. We begonnen het woord van Ato no God se te começa a lezen. declarar elo qual ko ta paraski bi. En we begonnen te Ato verklaren no se hetgeen começa a geschreven Deus que staat. nós ta confia. En we begonnen God te zeggen, we Ato no se vertrouwen começa a hem. mele danki pa e victoria En ko we ta begonnen hem bine. te danken voor de overwinning die te wachten stond. No se drenta sinta, We namen plaats. 6 juristas e banda. 6 juristen aan één Ama kant. si tikinang, estudo de mi abogado ta bashi. En ik zat hier, de stoel van mijn advocaat was leeg. Anto pastor Remy ko tanta Lisa sinta pa En trás. pastor Remy en tante Lisa die zaten achter mij. Nanga punternang, wesa punternang bastante completo. De rechter die vroeg, zijn jullie compleet? Nandisi, Zeiden ja. nantin tur documento. Ze hebben alle documentatie. Wesa punta meneer Genoveva. De rechter vroeg meneer Genoveva. Bent u gereed? Bota klaar? Me dico ne si.
Ik zei tegen hem ja. Heeft u een advocaat? Wat u advogado? Wat u een advogado? Sí. Nou, de advogado Waar is de ta? advocaat? Me dit is in de banden die me. Ze zit naast mij. 4 anos me te convertir. 4 jaar Pero me bekeerd. quero mire palabra bira verdade. Ik wilde het woord werkelijkheid zien worden. E di come onde advogado Hij ta? zei, Me waar di is come je é in de advocaat? banden me. Hij zit E naast di come mij. que seu nome ta? Me di Cristo Jesus. Hij zei, wat is zijn naam? En ik antwoordde, Christus Jezus. Até me mesmo me di Deus musta bo mes. En in mezelf zeg ik, Heere, toon u zelf. Sim. Ja. E caso a cana. De zaak verliep. Me mesas que bitu me costa na casa. Ik heb zelf mijn pleidooi geschreven. Maar lees me pleidooi. Ik heb een pleidooi voorgelezen. Para nós acaba. Toen we klaar waren. Eu es de me tá ordenar bastante sinto junto, wago bastante chegar no acordo. En de rechter zei, ik draag jullie op dat jullie samen zitten en kijken of jullie tot een overeenstemming kunnen komen. Eu es vai para trás. De rechter trok zich terug Nós sinto junto. en we hebben samen gezeten. Anto na começa dictatura costa com nantanha com me mestre cumpre com ele. En ze begonnen alle punten te benoemen die volgens hun ik me aan moest houden. Ora na acaba. Toen ze klaar waren, Me dico nang Zei era tegen jonge ze. sera. ik zei de vergadering is nu afgesloten. Pastor meu advogado não tá bem de acordo que sei. Want mijn advocaat gaat er hier niet mee eens. By the way, me tava dat tinha advogado também de verdade. Ja, ik had eigenlijk ook wel een advocaat Que tá rende. die een mens is. Dia ma bisa ku me tá sigue. Toen ik tegen hem zei dat ik verder ging met de E di zaak. ku me paga minha factura, depois de saque lobota bancarrota, bombo pagar me. Hij zei, betaal mijn factuur vooruit, want daarna zul je bankroet zijn en je kunt me daarna niet betalen. Antona manda diferente ende bisa me ser ni entregar para sobono pogana. Ze hebben verschillende mensen naar me toegestuurd om te zeggen, geef het op, want je Pas- zult deze zaak niet winnen. Passou tabaton organização internacional grande. Want het was een grote internationale organisatie. Antoma manda responde sempre para En nós. ik heb altijd bericht O teruggestuurd meu Deus está mais grande que dat nós. mijn God groter is dan hun. Me te conta bastante coisa disso aqui. Ik vertel jullie zo meteen wat. So pastor Charles de testemunho, não? Nandi que me dijo, não está bem de acordo? Dus ze zeiden tegen mij, je gaat er niet mee Nós akkoord. está bem back den sala de Dan corte, gaan we não? terug naar het gerecht. Maar bisa nang correcto. Ik zei ja. O sabini ela punta bastante salefo. De rechter kwam en die vroeg, zijn jullie eruit? Me digo juez, nós não salefo, por lo qual con anta pidi, me não está bem de acordo com ele. Nee, we zullen niet tot een overeenstemming komen, want hetgeen zij eisen, ga ik niet mee akkoord. Me di permita pidi Dios dona juez sabedoria Maar ik zei tegen, ik vraag God de rechter wijsheid te geven para ter sentença justo. om tot een rechtvaardig besluit te komen. E di meneer Genoveva, Hij zei tegen mij, meneer Genoveva, me também ter sentença, ik ga het besluit nemen. escuta bom. Permita ser para me mes força, so den rechtszaal que tá me manda. Hij zei, ik doe het in eigen kracht, want in deze rechtszaal beslis ik. Na pidi, Ze hadden gevraagd 9 luna $150,000. voor 9 maanden $195.000 per maand. Juez di, você nota séria, você não pedi ambre que é coisa. Die rechter zei, jullie zijn niet serieus, dat kun je niet opeisen. É promessa petição tá afgewezen. Het eerste verzoek is afgewezen. Pastor Remy rekent is. Gracia, gracia. Pastor Reem, die raakte aan, die zei genade, genade. E di dos petição, De tweede verzoek, você pedi para enotra Eis. hanakosau. jullie hadden geëist dat hij niet op Curaçao E mocht você também werken. me que telefone mesa, você me se pobiba criar sua família. Nee, dat wijs ik ook af, want hij moet op Curaçao kunnen wonen en zijn gezin voorzien voor zijn gezin. Pastor Remy rekte me lomba gracia, gracia. Pastor Reem zei weer genade. Ora na abogado bula lanta. En toen sprong hun advocaat op. Abogado di Wes dicta cico eta paga é abogado de meu cliente. En Passou toen- 9 luna nos tinta brincando com ele acaba. En zegt ja, schik wel dat hij de advocaatkosten betaalt, want we zijn al 9 maanden op en neer aan het gaan. Farao não te entregar. Farao die geeft het niet op. Pero não espanta, passou para dingen plenitude. Schrik niet, want je zit in de volheid. Corda que Wes di aqui dentro tá te manda. Denk eraan, de rechter zei, hier beslis ik. Wes di com ele ga zitten.
E wesi kune ga bij Sinta. Dingen rechtszaal lagi ta amita manda. In deze rechtszaal bepaal ik. Ato amita dicta assim aqui. En ik beslis zo. Cada gente tá paga su mês abogado. En ieder betaalt zijn eigen advocaat. Cada gente tá paga su mês abogado. Ieder betaalt zijn eigen advocaat. Que me não avisa meneer que não veio tá paga su cos, anto essa aqui não tá paga não Hij had niet cos. gezegd, meneer Genoveva betaalt zijn deel en de andere betaalt zijn deel. Uno, su rechtszaal, Jesus sabata dentje. Eentje, Jezus zat in de rechtszaal. Dos, ora que die comité tá manda, Jesus manda ribaje. Toen hij had gezegd, ik bepaal, heeft Jezus over hem bepaald. Anto ora ku esuma ku ta quase 3 tanto milhão. En het bedrag dat ze hadden opgegeven, Awardo meer dan eliminar boven 3 miljoen was. En essa toen, é supremacia de EU de Deus. toen dat werd geëlimineerd, is dat de overheersing, de grootheid van God, van Jezus. Então significa, En dit betekent, se nós querer, als wij geloven ando Deus ta mira, en God ando Deus ta hasi. ziet, dan doet Hij. Pero nós mesmo tipo querer. Maar wij moeten kunnen geloven. Então para querer nós mesmo tem fé. En om te geloven moeten we geloof hebben. Nossa fé ta agrada a Deus. Want geloof behaagt God. Agora, tur consta de Deus. Is alles nou van God? Banco Morato. Ga samen met mij. Nós estamos em Lucas 5. We gaan naar Lucas 5 te ontvangen. Ok, página 992. Lucas, hoofdstuk. Lucas capítulo 5. Nós te lezen de 1 tot 3. We lezen van vers 1 tot en met 5. Agora a sociedade, que mientras a multitud sorry. estava a puxa bem para tur rondiche, e estava a escutar a palavra de Deus, e mesmo estava a parar canto de el lago de Genesaret. E ela mira dois botos canto de el lago. E a pescadora a sali, fordinan, e estava a lava nan redanan. E ela baiden dia boto nan, é de Simão, e a pedir para ralar pouco fora de canto. E ela sinta e a começa sinha e multitud nan fora de den e boto. Nós lemos em Colossenses nan, We hadden in Colossense gelezen. tur consoado criar P, Alles werd door hem geschapen. door DJ Door hem geschapen. e P. En voor hem geschapen. Agora, aqui na Lucas, tem versículo 3, nós lezen, Hier lezen we in Lucas 5 e ela vai den vers 3. de e boto nan. En hij ging aan boord van één van die schepen. É de Simão, Dat van Simon was. e a pedir para ralar pouco fora de canto. En vroeg hem een eindje van het land af te varen. Simão te wordt chamar Pedro. Simon wordt ook Petrus genoemd. Pedro é pescador. Petrus is een visser. Que vende e boto de Pedro tá seu negócio. Dus het schip van Petrus is zijn bedrijf. Com outra palavra, Met andere woorden, Jesus de Pedro me time ser de bom negócio. Jezus zei, Petrus, ik heb jouw zaak nodig, jouw bedrijf. E não pedir. Hij heeft hem niet gevraagd. Ela cana drenta ding. Hij liep gewoon binnen. Abotiu negócio? Heb jij een bedrijf? Abotiu trabalho? Heb jij een baan? Abotiu estudio? Heb jij een studie? Eta de Jesus? Is het van Jezus? Vamos atender a mena. We Pastor horen Charles, de vamos atender a amen. mena, não? Je hebt de Ok, bom. amens gehoord. A mim, não lubida que Deus hace de sala de corte. Ik was niet vergeten wat God in de rechtszaal heeft gedaan. Décima aqui me tem quantidade de reunião mais importante, Afgelopen week hadden we een heleboel belangrijke vergaderingen, segundo me. volgens mij. Atomatou para quantidade ainda mais importante. En ik heb een aantal zeer belangrijke mensen ontmoet. Tanto de governo de Holanda, Zowel als de overheid van de overheid governo van de Nederland Curaçao. en de overheid van Curaçao. onde de naima bij komen, Een van die dagen ging ik eten. bij een lunchafspraak com professor de Erasmus, Ik was naar een lunchafspraak gegaan met een professor van Erasmus. anto com outro ende que está fazendo negócio com nós. En nog iemand anders die zaken met ze doet. Segundo nós está conversar, ora comida a bene, Terwijl we aan het praten waren en het eten kwam, na que não forque, hadden ze hun para começar a comer, vork en mes genomen om te gaan eten.
Amedikunang, mag ik een minuut? Antamiti kunang mi por 10 minuut. Maba mi kabes? Ik boog mijn hoofd. Medikunang smakelijk. En ik zei tegen ze smakelijk. Napo nang kuchubao? Ze hebben hun vork en mes neergelegd. Andi Marie paraku no so hopi ne takire den Dios zijn. En ze zeiden, ik heb gemerkt dat nog veel mensen nog in God geloven op Curaçao. Pero no Holanda no se lubi da kose. Maar in Nederland zijn we dit vergeten. Pero no so Marie paraku ti hopi ne kuta gelovig. En het is me opgevallen dat er veel mensen op Curaçao gelovig zijn. Anto basa ekose eta intrigami. En dat houdt me bezig, dat fascineert mij. Awo bosan saki kapasa? En weet je wat er gebeurd was? Jesus afia mi negoci ne momente. Jezus heeft op dat moment mijn zaak, mijn bedrijf geleend Pa evangelisana nang. om hun te evangeliseren. Jesus no pidi mi fiami eboto. Jezus heeft mij niet gevraagd het schip te lenen. Pero ami to korda ku orfaro tata kore mitras. Maar ik kan me herinneren dat toen Farao achter mij aanholde, Ku elamanka habri. die Rode Zee die was Ama geopend. passatori je. Ik was er doorheen Mahaya gegaan. cancellation di debe. Mijn schulden waren E debe financiero. afgeschreven. E debe di picanan kumita batating. Een financiële schuld en ook de schuld van zonde, die werden Anto- afgeschreven. Anto asina En zo dan ami decidi ku e negocita di Dios. heb ik besloten dat die zaak, mijn bedrijf, van God is. Ami no papi over di Dios. Ik heb niet over God Mi no gesproken. bisa nada de palabra. Ik heb niets over het woord gezegd. Ma ba mi kabes. Ik heb mijn hoofd Ma gebogen. ora. Ik heb No gebeden. bisa dan smakelijk. En ik zei tegen ze smakelijk. Ante Espírito Santo conosco papi di canta di Jeore. En die Heilige Geest waar we net over Aha, si gezongen turcos. hebben, heeft alles gedaan. Mitar di lunch abai over di Dios. De helft van de lunch ging over God. Min bisa nada. En ik heb niets gezegd En daarvoor. niet een seconde maar papi algo over je palabra of over di Dios. Geen 1 seconde heb ik het woord van God of het woord van God genoemd. Pero me acorda si proverbio nam 22, 29. Ik heb wel gedacht aan Spreuken 22 vers 9. Ku ambo ku 29. habilidad. Dat een man die bekwaam is, Dios lo lage para dilanti hende nan kunota insignificante. dat God voor belangrijke mensen zal doen staan. Atelo mit vergüenza. En zal ik mij schamen? E pergunta ta abo tin vergüenza. En de vraag is nou, zul jij je schamen? Na trabalho nan saku bota Christian. Op werk weten ze dat je een christen bent? Passou bota bisanang of de bo attitude. Is het omdat je ze zegt of door je houding? Passou bo attitude ta papia tu kos. Want je houding die spreekt voor zich. Anto si bota bisanang anto bo attitude no de harmonia con lo qual bota Maar bisa. als je ze zegt en je houding is niet in harmonie, Bo en no niet te in overeenstemming representa e met Dios wat je vivo di zegt, cielo. dan vertegenwoordig je de God in de hemel niet. Dios no manda nos acusar ninguém hende. God heeft ons niet gestuurd om de mensen te De beschuldigen. beschuldigen. Dios no manda nos batinan que palavra God interdia. heeft ons niet gestuurd ze met een stok te slaan. Dios no manda nos papia over di picar. God heeft ons niet gestuurd het te Dios hebben no over manda nos zonde. bisanang kunanta bij infierno. Niet om ze te vertellen dat ze naar de hel gaan. Dios manda nos God heeft para ons nos gestuurd. represente. Om hem te vertegenwoordigen. Anto Zacarias 4:6 te bisa. En Zacharia No por medio de 4:6, força ni poder, niet door kracht of pero por macht, medio de poder de Espírito de Dios de de ejército na. kracht van de Heilige Geest. Anto ta eta hasie. En hij is degene die het doet. Anto nos no tinode de acusar, molestia, cansa, fatigar En ninguém. wij hoeven de mensen niet lastig vallen op hun te hameren. Dat zij zich moeten bekeren omdat ze zondaars zijn. Ato ora con nos hasi, e lo qual que Dios quer para nos hasi. En wanneer we dat doen, hetgeen hij van ons vraagt, Pastor Jastron, que pastor Juraima seu encargo de bira mais grande. dan worden de Pasobra taken e van de quantidade de pastors gente que groter. tá bij drenta que denkt hopi. Want de hoeveelheid mensen die hier binnen zullen Pasobra komen, e zal gente veel nanda meer bisa, zijn. meus cosco ami abisa, e Dios comigo sa comigo nanda bij se kajei. Want de mensen die zullen zeggen, net zoals ik E heb Dios gezegd, colagami de God- drumi douche tranquila de God noche. van mijn vrouw, de God die mij rustig s'avonds doet E Dios slapen, que defende me de prisão aí. de God die mij daar in de gevangenis heeft Nanta bisa me beschermd, tambe quere. Me tambe quere.
Ik wil hem ook. Ik wil hem ook. Paso dat Dios te besie. Want God is degene die het gaat doen. Que ven die awi que nos pensa, riba con nos ta evangelizar. Dus vandaag wil ik dat jullie gaan denken Si over ta hoe nos wij ta ciele, evangeliseren. Als wij het doen, of nos ta ciele, de acuerdo con Colosenses nan kutabisa, Of wij e het doen. imagen perfecto die Dios Bible de cielo. zoals Colossense dat zegt, de perfecte beeld van God, van de No levende tem nenhum God. sticker, Ik heb geen enkele ni sticker, riba mi auto, ook niet op mijn auto, ni riba mi tas, ook niet op mijn tas. onde com mi ta, Waar ik ook ga, mi ta puro bana representar e Cristo con nossa lesa de cielo. tracht ik de Jezus waar we het over hebben te vertegenwoordigen. Awo Jesus po husa bo trabalho. Kan Jezus nou jouw werk gebruiken? E gente na trabalho ta riparaco bota diferente. Merken de mensen op werk dat je anders bent? Se Jesus po husa bo trabalho, Als Jezus jouw werk kan gebruiken, bo trabalho ta dizer.